Zo eens een kroegje pakken. Breda Nu. Je weet het meteen. Zondag gaan we weer lekker kloenen. Wij zijn benieuwd welke voorbereidingen zijn getroffen en of de carnavalskriebels überhaupt een beetje aanwezig zijn. Dames, gaan jullie komende zondag kloenen? Natuurlijk, zeker. Maar niet hier in Breda. Nee, waarom niet? Breda komt iedereen vanuit elke stad en dat vind ik niet leuk. En ik kom eigenlijk echt uit Roosendaal, dus in Roosendaal is het echt Roosendaal en gezelligheid. Mevrouw, als Bredanaar, gaat u carnavallen? Jawel. Wel niet meer zoals vroeger, maar toch wel volgens mijn leeftijd. Beginnen de carnavalskriebels al een beetje te komen? Een klein beetje. Meestal pas eigenlijk een week van tevoren, dan beginnen pas een beetje te kriebelen en te dagen. Maar langzaamaan komt het. En jij? Nee, ik doe het niet aan. Nee, saai. Ook nooit gedaan. Ja, saai hè? Heren, gaan jullie komende zondag klunen? Ja, we gaan zeker klunen, ja. Ja, zeker weten. Leukste feestje. Klunen is een Bredaas dingetje en dat is eigenlijk veel leuker dan carnaval. Ja, waarom? Ja, weet je, het is klein. Iedereen blijft lekker hier. Breda is boegandisch en is gezellig. Ja, dat klunen past er echt perfect bij. Is u de oudste taal helemaal ready? Al 10 jaar. Ik draag al 5 jaar hetzelfde. Guldenbal. Zo eens een kroegje pakken. Leuk. Ja. Ja, want haal je vaak oude kleding van zolder? Of koop je altijd iets nieuws? Of... Eigenlijk altijd wat nieuws. Ik wil altijd wel het oude gebruiken. Maar ja, je gebruikt elke dag een nieuw setje. Want het is gewoon zo'n vies feest. Ja. Dat je elke dag iets nieuws aan moet. Dus u zegt niet meer zoals vroeger. Hoe vierde u vroeger carnaval? Ja, echt Polonaise. Maar dat zit er niet meer in. Polonaise gewoon 4 dagen lang? Nee, dat doen we niet meer. Nee. Maar vroeger wel? Vroeger wel, ja. En gaan jullie, ondanks dat klunen, dat je het leuk vindt carnavallen, wel carnavallen? Ik ga dit jaar niet carnavallen. Ik ben hier in Nederland, dus ik ga ergens anders naartoe. Dus ik ga niet carnavallen, maar normaal gesproken wel. Ja, ja, ik ben ook gewoon in Breda, een carnaval te vinden in Breda, jazeker. Breda Nu. Je weet het meteen.